Douwe, voor de mensen die te beeld behaar, die hoort nou een affiche. Ja. Wat staat erop, jongen? Ja, Friesk op Ries en eigenlijk op het mooiste podium vind ik zelf, het buitenluchtpodium op Gaarslaan in Ries, de theatertuin, nou. Ja. Dus heel bijzonder. Ja, hartstikke leuk trouwens. Ik maak er even bij zitten, maar nog even reclame voor mij. Komende snij, dus er is geen concurrentie voor dit festival. Zit Wiebe Kaspers daar nog mee, Big Band Q. En daar hebben we al het een en ander even onder die invloeden week. Maar ik wil het nog even naar voren brengen. Ginder heen snijden, Mickey. Dat wordt fantastisch. Hoor door die affiche in omheen zien hoe lang is het vol, Horst? Stoerheid, maar het lang vol horen. Komt er iets zeker, hè? Dat ik me vasthouden met nou, hè? Ik hoop dat het een hap uit is. Nou goed. Want bij de bar staat Griets en Griezen. Nou, je weet je van alles van. Wat is dit? Ja, een festival. Ja. Fries festival in het theatertuin. Dus wat Douwe al zei, mijn naamgenoot. Het mooiste plakje van muzikanten op spelen te kennen in Friesland. Ja, is fantastisch, hè? Ja, super. Ja, dat is geweldig. Hoe vaak is het spelen hast van hem? Nou, 3-4 keer denk ik. Ja. Prachtige locatie. Doe je hem al in de organisatie of ben je een onderdeel daarvan? Nee, wij doen de organisatie en wel mooi een paar mensen erbij, maar het is onze initiatief. Dus ja. Ik zou leuk, want je bent maar muzikantendagen. Je bent toch dit soort dingen. Je bent ongelooflijk actief hè, met het organiseren van dingen. Ja, dat is zo. Is dat nog leuker dan spelen of net? Nee, spelen is het bloot het leukste, maar het is heel leuk om te doen. En ja, we hebben meestal, we hebben meer plannen dan tijd. Maar dus Ik alles al trouwens. u steeds zit wel helemaal vol, maar we hebben altijd naar je plan. Ja, en die willen we graag aan uitvieren. Maar dit liep dus heel leuk op te doen, een Fries festival in de theatertuin. En we hebben een hele mooie, in het Engels ziet het line-up. Ik weet niet wat het, Net op Douwe letten, ja. ik weet niet wat het Friese wut is, maar we hebben een hele mooi programma. Ja, Line Up of zo, nou weet ik veel. En nou, vertel het maar even voor de mensen die het beeld er net bij hebben. Waar speel je er al in? NNB, Ljouwbier, Jan Nota, Sakema Band, de Feetwarmers, Balders Draumar, Ebelen, Hanja Pilarides, de Bakhuister Heegsjongens. Ja, wat is dat? Nou ja, dat is een heel groot koor en die komen uit Bakhuizen en dat is vlak naast Ries. Dus het is mooi om die direct te hebben. En wij zullen zelf ook spelen. Met je beiden of met de band? Maar de band, ja. Dus even uitpakken dus. Ja, zeker. Ja, ja. En Annemarije zult te presenteren. Annemarije Bloem. Dus ja. Hartstikke leuk. En ja, Fries, gewoon Friestalige muzikanten al je bij elkaar zetten. Al die Friestalig en we willen de tuin, die prachtige tuin, ik ze vollen ook benutten. Dus we doen op al die mooie hoekjes in de tuin, doen we ik nog al die activiteiten. We hebben net te volle van Sissewolle. Dat bloot nog een beetje verrassing. Ja. Maar dus we willen dat de meesten en ik een beetje door die tuin gaan. Nou? Maar de nadruk luidt op de muziek. Er is een prachtig programma en heel afwisselend. Van heel... Nou ja, en een beetje wat pittiger. Ik bedoel, hij Jaap Pilarides solo spelen neem ik hoor. die speelt het solo, ja. Ja, dus echt alles was maar haworst en leuk vindt dat dit er. Maar wel al je Friesk. Ja. Dus, Wat een leuk initiatief. Maar dit een traditie worden, maar dit vaker? Nou, we wachten even naar hoe het de eerste keer gaat. Maar dat het leuk is, dan is het wel vaker. Misschien niet een keer in 2 jaar of zo. Elke jaar, ik denk net dat dat erin zit. Beul veel werk, hè? Het is best wel zo het werk. Vooral als het alles nog betinken mast. Ja. iPop vreek het ook elke keer, maar nou hier merk ik een beetje. Ja, de eerste keer zal net zo dreig wezen, maar die Friestalige acts natuurlijk te vinden. Maar het gaat altijd wat op een del hè, in Friesland. Dan binnen we een hele product en dan zakken het weer wat voort. Ja, dat liep het op het moment wel goed. Daar binnen we eigenlijk volle meer onbad nog dan dat wij plaatsen kennen. Er binnen al mensen die zijn van wie en ik wil graag komen wonen. Maar Dat is een goed teken. een goed teken. En of het 1 keer in de 2 jaar door als je dan binnen, dan hebben we dan weer een hele hoop programma, denk ik. Dus ja. Wij hebben er zin in. Dus, Muziek in die prachtige locatie hebben we alleen zijn. Oren dingen, daar gaan we niks over zeggen. Hoe laat is het aan? Want het is 26 juni. Maar ik even net dit weekend, maar volgend weekend. Hè? Hoor weekend op Snijn en het begint om de 4 uur. Entree. Entree, €15. Oh, en vooral die prachtige muzikanten. ja, dat is, ik zou zeggen, dat is alle je komen, want dat is een schijntje. Van zo'n mooi onbad. En de simmer komt er aan, hè? Simmer komt er aan, dat lijkt het goed, ja. Net stenen, maar nee, Ries wat dat betreft. Ja, jongens, Douwe let nog even zien. En, Willen we even nog een lied, Griets en Gries dingetje sissen? ja, graag. Ja, de teller bij u, dat gaat altijd heel goed. De teller van het aantal optredens van dit is die op 99. Dus de 100ste, die het u boekt, die krijgt in ieder geval 20% korting. Het laatste boekingsnieuws, dames en heren. Boek Grits en Griezen. En de 100ste die ik ken vergees. Goed, even via de site neem ik gewoon. Hartst vergees. Oh, dat zei ik een bus in de tuin. Ja. Goed, jongen. 26 juni nogmaals. De kaart van tevoren via de site wordt te bestellen? Of is het derde? Dat zou wel kennen, maar de kerst gewoon wel komen. Zo, het is heel grut, dus ja. Net stenen. Leuk om te winnen. Succes!